Zullen we? Nog even, ik kreeg net de vraag of jullie in het blokboek moesten geloven of iets wat op een leven staat. Mijn voorstel is dat jullie voorlopig in het blokboek geloven. Ja, wat de onderwijsgroepen en de colleges betreft. En de practica die komen dus, zoals gezegd, die zet ik van de week op een leer. En ik zal er donderdag nog wel op terugkomen als ik met de heren Popeyes en van Tilburg gesproken heb. Kom straks even langs als je een vraag hebt. Oh, je hebt eigenlijk een tijd om dat huismodel, wat dan de bedoeling is met wat eigenlijk de bedoeling is van dit blok. Nee, dat is niet. Wat is dat? Ik wil straks maar even langs. Dan kunnen we nu. Ja, ik denk iedereen in het Sorry, dit? Dat is wel voor iedereen interessant. Iedereen heeft het toch? Ja. Ik kan het niet verstaan. In het blogboek staat namelijk, bijvoorbeeld bij, ik sta bij tijdstip 24 uur aan de locatie staat internet. Wat precies van het groep verwacht, maar... Van 24 uur. Ja, en volgens mij staat er helemaal niks. Ik zoek het uit. Deze week klopt in elk geval. Ja, in het blokboek. Als je nou deze week even aanhoudt voor het blokboek, dan kom ik donderdag terug op mogelijke veranderingen. Is dat goed? De derde ding waar ik naartoe wil, dat is obesitas. Het derde voorbeeld van waar we iets zinnigs kunnen doen met muizen. Obesitas, daar zit altijd een vrij stevige genetische component in. Die twee zijn niet helemaal te scheiden. Dat zal ook, dat zul je ook zien in de muizenmodellen waar ik het over ga hebben. Obesitas is ook iets wat je in vitro eigenlijk niet goed kunt bestuderen. Omdat het een multifactorieel gebeuren is. En omdat verschillende organen en verschillende weefsels betrokken zijn bij deze aandoening. Met de kennis daarvan kun je wel advies geven, zodat je obesitas voorkomen kunt. Dat is eigenlijk nog het beste wat je haalbaar is. Nou, obesitas is een, maar dat zal jullie wel een paar keer eerder verteld zijn, een groot probleem tegenwoordig. En deze man heeft nog een ander probleem daarbij. Maar goed, de eerste vraag bij obesitas is natuurlijk waar het vet vandaan komt. Alle vet komt, of je het nou graag wil of niet, uit de darm. En we moeten eten om dik te worden, als het bekend gegeven. En dit figuurtje zal jullie niet geheel onbekend zijn. Maar je ziet hoe het vet dus opgenomen wordt vanuit de darm, naar de lever getransporteerd. En vaak ook naar vetachtige cellen, andere vetachtige cellen. Vet weefsel. Van de lever in elk geval kan het vet geprocessed en wel richting spieren gestuurd worden. Dan is er op zich niks aan de hand. Die spieren verbruiken het vet. Vooral de hartspieren zijn een groot verbruiker van vet. En de rest van het vet, wat we niet verbruiken, wat dus blijft in de circulatie blijft, dat wordt uiteindelijk opgenomen in het vetweefsel, het adipose weefsel. En daar opgeslagen. En dan kan dat terzijdertijd vanuit het vetweefsel weer beschikbaar komen voor de circulatie, dus voor de zo weer in de bloedbaan terechtkomen en dan terug naar de spieren of terug naar de lever
verschillende mogelijkheden. Dit schema geeft een beetje vereenvoudigde versie van het hele gebeuren. Maar je ziet dat er ik heb een vijftal stations aangestipt die van belang zijn, waarvan in feite de lever als een soort centrale fungeert en de spieren en het vetweefsel als een eindpunt of een put waar dus al het vet in verdwijnt, al dan niet met gevolgen. Goed, wat steeds opvalt is dat bij al die stappen en bij al die formaten waarin het vet verpakt wordt, ApoE een behoorlijke rol speelt. Dat wil ik dan ook, daar wil ik een beetje op ingaan voor dus hoe dat bestudeerd kan worden. Dus je ziet dat ApoE elke keer terugkomt als een cofactor van de manier waarop vet vervoerd wordt. Dat geldt zowel voor de VLDL's, de Very Large Dense Lipoproteins, Intermediate, de LDL's niet, maar die gaan dan de perifere cellen in, of terug naar de lever. Maar zeker als het in de richting gaat van spier- en vetweefsel, dan heb je dat ApoE nodig als een soort herkenningsmolecuul dat toegang geeft tot die verschillende weefsels. Nou, van die ApoE komen bij de mens drie vormen voor. En dat is ApoE2, ApoE3 en ApoE4. Jullie hadden het zelf kunnen bedenken. Ja, die drie vormen die onderscheiden zich in feite steeds door één veranderd aminozuur. En daarbij moet aangegeven worden dat de ApoE3 de meest normale vorm, en die noemen we dan normaal omdat die het meeste voorkomt, de meest voorkomende vorm van die ApoE is. En de meeste mensen hebben dan ook een genetische constitutie die ApoE3, ApoE3 is, dus twee keer die drie vormen. Er zijn mensen die hebben ApoE2-3, ApoE2-2, en er zijn mensen die hebben ApoE4 en ApoE4-3, 4-4. Er zijn zelfs mensen die hebben ApoE2 en 4, denk ik, dus, maar die zie je zelden, omdat er ook geografisch een beetje uit elkaar ligt. Dus zoals gezegd, de meest voorkomende vorm is die 3-3. De mensen met 2-2 hebben meestal last van hyperlipidemie. En de mensen met 4-4 hebben een vergrote kans op Alzheimer. Goed, hier is nog eens even op het gen aangegeven. Je ziet dat beide mutaties, als je ze zo wil noemen, maar we noemen dit polymorfisme. Ja, beide polymorfismes vinden we terug in het vierde exon van het ApoE-gen. En onthoud dus dat voor de normale voorkomen heb je 1 cysteïne en 1 arginine. En bij ApoE2 twee keer een cysteïne en bij ApoE4 twee keer een arginine. Nou, hoe ziet dat ApoE eruit structureel? Hier zeg ik meestal bij dat ik... In Maastricht is dat niet zo bon ton om allemaal van die moleculenstructuren op het bord te gooien. Maar goed, je ziet hier... Even kijken of mijn pijltje werkt. Je ziet hier dus de twee voorkomende mutatieplekken. En je ziet dat ApoE in feite uit elkaar valt in twee grote delen. Je hebt hier die gekleurde helixen liggen. Dat is het deel wat in feite de interactie aangaat met de receptor. Dus dat zorgt ervoor dat op een gegeven moment aan het cel gedokt kan worden. En je hebt het rechterdeel, wat dus het vet vasthoudt. Dus het is duidelijk een soort tweescheiding in de functie van dit ding. En je kunt dus op je vingers natellen, 1, 2, 3, 4, 5, dat als er een mutatie zit in dus die arginine, cysteïne variant, polymorfisme, of arginine, cysteïne op de 112 positie, dat dat effect heeft op de manier waarop dit eiwit kan dokken aan bijvoorbeeld levercellen. Ja. Hoe werkt dat effect uit? Nou, dat is hier in deze structuur denk ik, mooi te zien. Je ziet dat als je dus een arginine, die zit op, eens kijken, een pointer hebben, er zit hier een arginine, die 158 positie.
die gaat normaal een interactie aan met de aspargine op 154. En wat dat doet is, dat buigt de helix in een bepaalde bocht, een bepaalde conformatie noemen we dat. Als nu die aspergine een cysteïne wordt, of die arginine een cysteïne wordt, allee, dan krijg je dus dat die link niet meer gelegd kan worden tussen de arginine en de aspergine, en dan gaat die aspergine een link aan, een waterstofbrug vormt die, met een andere arginine, en dat is 150, en dan krijgt dat molecuul krijgt een andere conformatie. En een verschil in conformatie betekent een verschil in docking efficiency. En dat heeft zijn invloed weer op in efficiency, in het wegnemen van dus bijvoorbeeld VLDL's of LDL's uit de circulatie. Datzelfde geldt een beetje voor het APO4 gebeuren. Dan zie je dat een soortgelijk fenomeen speelt. Dus als de cysteïne dus vervalt en er komt een arginine voor in de plaats, dan komt er die arginine 61, die gaat dan uitsteken en vervormt als op die manier dus de conformatie van het molecuul als een geheel. Goed, er zijn na het APOE, sinds de jaren 80 denk ik, onderzoek gedaan. Omdat het duidelijk werd dat vooral die hyperlipidemie sprak de mensen aan, in Alzheimer die komt pas later. En er zijn dus ontzettend veel studies gedaan en al die studies hebben eigenlijk een relatie opgeleverd tussen APOE genotype en het praten speciaal E2 en lipideniveaus in het bloed en de APOE en dus de uitkomst van hart- en vaatziekten. Dit is een metastudie in 2007, daar hebben ze die allemaal bij elkaar gehard, daar zijn ze doorheen gelopen. Nou, voor de liefhebber moet je veel artikelen kunnen lezen. Nou, wat kwam uit die hele studie? Hier heb je allemaal die patiënten dus bij elkaar gehakt. Is dat APOE2, als je nou kijkt, APOE2 wordt geassocieerd, heet dat dan, met hyperlipidemie. Zoals ik net zei, type 3, wat speciaal. Maar slechts een 10% van de individuen met E2 vertoont dat fenomeen. En je ziet ook dat de spreiding hiervoor ontzettend groot is. Eigenlijk wat vreemd is, dat de spreiding van E2, E3 minder groot is. Maar daar zitten meer patiënten in. Dus dat is waarschijnlijk de reden dat die standaarddeviatie daar wat kleiner is. Ja. Maar je ziet dus duidelijk dat dus, de kans op hart- en vaatziekten, die neemt toe als je APOE type E2 hebt. En die neemt als het ware af, maar dat is weer niet significant, dat verschil, als je APOE4 hebt. Hier heb je nog eens een keer de cholesterol en high density, dus de HDL en LDL en triglycerides naast elkaar gezet. En je ziet, als ik achteraan begin, daar, dan zie je dus dat die E2-type, dat heeft geen enkel effect, trouwens geen van de types heeft effect op dus de high lipid density, en dat is de goede cholesterol, wordt altijd gezegd, en op de triglycerides. Maar het effect zit hem heel duidelijk in dus de low density cholesterol. En je krijgt hier de gewichtstoename, maar het is op zich, denk ik, niet zo'n belangrijk of relevant gebeuren. Nou, dit is het overzicht van het hele gebeuren. Ja, dus in APOE2 gaat het plasma APOE-niveau gaat omhoog, dat gaat in APOE4 omlaag. Totale cholesterol gaat omlaag in APOE2, maar omhoog in APOE4. LDL-cholesterol, dat is het min of meer gevaarlijke soort, dat gaat omlaag in APOE2, omhoog in APOE4. En voor HDL geldt het omgekeerde en voor de triglycerides die gaat in allebei gaan ze omhoog, ten opzichte altijd van het E-type 3. Dus dat is een beetje het overzicht. En wie daar wat uit kan ophalen, die mag het zeggen. Dan heb je hier, als je binnen Europa kijkt, de geografische verspreiding nog een keer. Dan zie je dat het APOE type 3, dat komt overal in vrij grote hoeveelheden voor. Dat is 80% van de populatie, zeg maar. Terwijl naar het noorden toe, dus naar onze streken toe, worden die ietsjes minder, maar blijft rond de 60 hangen. En de APOE
vier carriers, die komen het meeste in deze streken voor. Dus dat zou dan een zekere predispositie voor Alzheimer betekenen. De APOE2, daar zie ik weinig. Goed. Nou. Dus de data die uit die mensen, die epidemiologische studies komen, die zijn op z'n zachtst gezegd verwarrend. Ja, vandaar dat men geprobeerd heeft in muizenmodellen te bestuderen wat er nou precies aan de hand is. Dat heeft men gedaan met behulp van transgene muizen, dat is dat groepje hier beneden. En men heeft dat gedaan met behulp van gene targeting, dus dan heeft men knock-out of knock-in muizen gemaakt. Nou, ik pak er een paar voorbeelden uit om aan te geven wat dat oplevert. Waarbij ik met een grote boog om de APOE3 Leiden heen cirkel. Dat staat hier bij de gratie van de jongens uit Leiden. En dat is in feite gewoon een APOE knock-in standaard. Vertoont een beetje afwijkingen. Maar. Goed, als je het meest duidelijke model vormen de APOE knock-out muizen als je helemaal geen APOE hebt. Dus wat je kunt zien hier is, zijn bloedvaten. En aan de linkerkant zie je een bloedvat bij een controlemuis, dat is dus een wild type muis. En aan de rechterkant bij een APOE knock-out muis. En als je dus het APOE gen uitnokt, dan betekent dat dat het APOE kan dus niet meer fungeren als een soort, laten we zeggen, opvanger van allerlei vetten in de circulatie rondwarrelt. En dat betekent ook dat het vet ergens anders naartoe moet en dat slaat dan neer in de bloedvaten. En dat is wat je hier ziet in feite. Je ziet dus een behoorlijke plakvorming in de grote bloedvaten. En dat, in de grafiek is dat nog eens een keer weergegeven. Je kunt zien dat de lumenoppervlakte voor de C75, dat zijn gewoon wild type muizen. Ja, voor die C75 zie je dat de lumenoppervlakte het grootste deel van het bloedvat in beslag neemt, waarbij de mannen een wat steviger bloedvat hebben blijkbaar als de vrouwen. En je ziet dat in die APOE-muizen dus de lumen ten opzichte van de oppervlakte van het bloedvat zelf met wat er aan vastgeplakt zit, ontzettend verkleind is. De lumen op zich blijft even groot, maar dus het bloedvat wordt veel groter vanwege al die troep die eraan gedragen wordt. Dat vinden we terug als we eens kleuren specifiek voor de plakvorming. Dan zie je dus in deze staatjes, zie je dus de aorta van een muis. Zoals die, als je hem dus dissecteert uit de muis. En je kleurt hem specifiek dus voor plakvorming. En wat opvalt is dat de plakvorming bij vrouwen veel minder is, bij vrouwtjesmuizen, sorry, veel minder is dan bij mannetjesmuizen. En dat heeft weer te maken met de estrogeenhuishouding van die vrouwtjesmuizen. Dus bij vrouwtjesmuizen vinden we een dubbel effect als het ware. We hebben het effect van de APOE knockout en we hebben het effect van estrogenen. En dat compenseert redelijk. Ja, bij mannetjes die minder bedacht zijn met estrogenen, ja, zie je dus dat het veel funester uitwerkt. Nou, en dan heb je dus de toename in tijd, in leeftijd. Je ziet dat tegen de tijd dat die, en dit is dan, ik denk dat dit mannetjes zijn, tegen de tijd dat die beesten 40 weken zijn, dan zit de zaak ongeveer dicht. Dit zijn muizen dus onder gewoon standaard voer, die hebben niet extra vette kost gekregen. Iets wat tegenwoordig ook vaker gedaan wordt, omdat we tegenwoordig over dat soort voer voor muizen beschikken met 10, 20, 40, 50, 60 procent vet. Dus dan gaat het allemaal een stukje sneller. Dus oké, wat leren we van die APOE-muizen? Nou, in feite, de focus lag in eerste instantie lag echt op aterosclerose ten gevolge van hyperlipidemie. En daarvoor vormen die APOE-muizen een redelijk model. Niet meer dan dat. Het probleem met die muizen in het algemeen is dat muizen hebben punt 1 geen aanleg voor hart- en vaatziekten. Ja, dus dat moet je erin stoppen, op een of andere manier. En ze hebben zeker geen aanleg voor plakvorming. Je vindt in een gewone standaardmuis vind je nooit een plak, zeker niet in de aorta. Ja, dus dat moet er echt allemaal in gestopt worden. Goed, de APOE2 muizen, dus diegene waar dus het gen van de muis, APOE gen van de muis vervangen is door een APOE2 van de mens.
Ja, die laten duidelijk zien dat dus in feite die muis dezelfde fenomenen krijgt als APOE2 mensen. Dus inderdaad hyperlipidemie en ook die vorming van plaks. Hetgeen die ook weer terugkomt als er helemaal geen APOE is. Dus de APOE2 doet als het ware het verdwijnen van de APOE na. Het functioneert dus niet zo goed, kun je zeggen. Die eetstudies, daar zijn APOE muizen veel voor gebruikt. En ja goed, waar ook naar gekeken is de rol van de macrofagen bij het ontstaan van die plaks. Daarvoor is dit achteraf een heel goed model gebleken. Dus dan kun je de stamcellen transplanteren van muizen die dus bepaalde afwijkingen hebben in die macrofagen. Dus daarvoor, de muizen op zich hebben wel hun rendement gehad, maar het blijven matige proefdieren voor dit soort ziektes. Wat dat betreft kun je beter eigenlijk naar een varken toe, maar het probleem van een varken is gewoon dat ze te duur zijn en te groot. Goed, zoals al eerder aangegeven, APOE4 mensen hebben een grotere kans Alzheimer te ontwikkelen. En men heeft dus ook daarvoor met die APOE muizenmodellen gemaakt, om te kijken wat er nou precies misgaat in die Alzheimer hersenen. Want het vervelende van Alzheimer is dat je tegen de tijd dat je kunt kijken bij iemand, is die Alzheimer is een behoorlijk stuk op streek, dus is die Alzheimer in een ver stadium van ontwikkeling, als het dan niet het eindstadium is, want de meeste mensen die zijn toch heel karig met het afgeven van een stukje hersenweefsel voor onderzoek, hè? Dus dat ja, is toch zo? Zijn er liefhebbers in de zaal? Nee, dat is kabanko. Dus wat men gedaan heeft, men heeft dus Wat je hier ziet is in feite wat dus bij patiënten speelt. In de hersenen van Alzheimer patiënten vind je twee fenomenen. Dat zijn tangles en plaques. En als je die kleurt met antilichamen die specifiek zijn, vind je inderdaad in Alzheimer hersenen grote hoeveelheden daarvan terug. En die vind je bij normale hersenen, en die worden ook af en toe gezien bij verkeersslachtoffers en zo, vind je dat lang niet zoveel. Nou, de hersenen, dat zal iedereen bekend zijn, er zijn nogal wat hersencellen, 10 tot de 11e, dat is een onnoemelijk groot getal. Maar goed, dus dat maakt de hersenen ook zo ingewikkeld en dat maakt het ook te ingewikkeld om te bestuderen als geheel. Nou ja, en in de mens, het probleem is ook dat dus, de processen zijn te langdurig en ze nemen te veel tijd. Dus je moet in feite naar een in vitro systeem toe of naar muizen. Nou, even in vitro heeft men gekeken naar het effect van APOE-cellen op zenuwcellen. Ja. En wat je kunt zien is hier bijvoorbeeld een voorbeeld van wat er gebeurt als je dus een APOE-eiwit tot expressie brengt in zenuwcellen. En op die manier heeft men kunnen vaststellen hoe die tangles bijvoorbeeld ontstaan. En dat is hier mooi te zien onder G. Dus je hebt dus E en F, en dan komt dan G uit, dat is dus samengevoegd. En zie je heel goed waar die tangles liggen, en dat is rond de nucleus van die cel. Je ziet ook dat het APOE dat bindt als het ware aan het touw-eiwit, en dan krijg je pas een precipitaat. Nou, hier hebben we in feite een vergelijkbaar plaatje en met neurofilamenten. En je ziet dus de associatie tussen neurofilamenten en APOE. En je kunt goed zien dat die dingen op dezelfde plekken zijn terug te vinden. Met als kleine afwijking in feite hier. Als ik mijn puitjes kom. Hier zo. En je ziet dus dat daar dan de APOE op zich, zonder aan die neurofilamenten te binden, op zich blijft staan. Wat wel vreemd is in deze foto hier, dat het wel een filamenteus karakter heeft. Dat heeft APOE van zichzelf niet, het is een globulair karakter. Dus wat leren wij van dit in vitro werk in feite? Het is bekend dat APOE
2 en 3 vormen de uitgroei van neurieten. En APOE4 vergraagt dat juist. Dus APOE4 zal binden aan tubuline en aan intermediaire filamenten, eiwitten van het cytoskelet dus, om ervoor te zorgen dat die uitgroei minder gebeurt. Dan verder is het zo dat bij de plakvorming vind je dus die associatie tussen tau-eiwitten en APOE en dat levert dus tangles op. En APOE4 doet dat dus blijkbaar, uit die cel-experimenten kan dus dat af te leiden, doet dat het meest, of het snelste, en dus heb je daar het eerste defect van APOE. Nou, als we nog eens kijken nog een keer naar die structuur van het APOE, dan zien we dat mutatie APOE4, die treedt op in, er ontstaan dus twee arginines. Op de plaats van een cysteïne komt dus een arginine. En het gevolg daarvan is dat dat vetdragend deel van het APOE-eiwit, dat klapt als het ware om tegen het deel aan wat dus de associatie aangaat met de receptor. En het zal op die manier dus eigenlijk de werking van dat eiwit verstoren. Hierboven staat nog eens een keer de originele structuur van dat eiwit. En je ziet dus in die APOE4 polymorfisme, zie je dus dat dat eiwit van structuur verandert. Het wordt instabiel in feite. En op die manier draagt dat dan bij dus aan de zeg maar, afwijkingen die te vinden zijn in bijvoorbeeld een muis, als je dat in een muis brengt. Dus wat men gedaan heeft, is het APOE4 eiwit heeft men in de muis gebracht. Daar heeft men dus gene targeting voor gebruikt. Men heeft dus het eigen APOE van de muis heeft men vervangen door het humane APOE4. En wat je dan ziet is in feite dat er cognitieve veranderingen optreden. Dus de muis die vertoont een ander gedrag. En je ziet ook dat dus de synapsen minder goed werken. Dus functioneel verandert er wat. En qua gedrag verandert er ook wat. En hier kun je zien wat er dan verandert. Een van de dingen die duidelijk is uit dit staartje, is dat met de leeftijd het effect sterker wordt. Ja, je ziet dus dat de APO4-0, dus dat is een knockout waar een APO4 humaan ingezet is, die vertoont duidelijk verminderde celbezetting. Als je dat vergelijkt met een APOE3, of als je volledige knockout hebt, heb je in feite hetzelfde effect. Dus APOE knockout, dus het volledige verwijdering van APOE, vertoont dit effect. Maar APOE4 vertoont precies hetzelfde effect wat je daar hebt. Het is niet zo duidelijk als je in 3 en 4 maanden kijkt, maar bij 7 tot 9 maanden is dat heel duidelijk te zien. Het gedrag van die muizen, dat verandert ook met de tijd mee. Je ziet als laatste steeds hier het wild type, dus dat wordt aangegeven, dat is een beetje de standaard dus. En dan heb je hier dus de prestatie die geleverd wordt door die muizen. Het is onder andere de tijd die ze nodig hebben om te eten. Die wordt steeds groter naarmate dus de muis een ernstige afwijking heeft. En nu is dat hier is dat moeilijk te zien omdat die dingen niet aangegeven staan. Maar je ziet hier bijvoorbeeld de tijd om te wennen. En dan blijkt dat als je ze in een nieuwe kooi zet, dus dat is onder B, dan zie je dat de wildtype muizen wennen vrij snel. Dat is op 1 gesteld. En de APOE4, dat is het enige waarnaar we kijken op het ogenblik, dat is dus, die heeft ongeveer de dubbele tijd nodig om te wennen aan zijn nieuwe kooi. Datzelfde effect zie je als het gaat om een bepaalde opdracht te leren. Dan zie je voor 2 verschillende opdrachten hier weergegeven, zie je dus dat die wildtype muizen, als je dat op 1 stelt, veel minder tijd nodig heeft dan de APOE4 muis nodig heeft. Dus uit dat alles blijkt gewoon dat de hersenen van die APOE4 muis, zeker als we